where you find it. Nou ben je hem al je verkleed. Waarom is dat? Omdat we een fotoshoot hebben voor de misverkiezing. Maar en dan moest verkleed? Ja, een beetje een thema-uitziekje wat bij jezelf past. En dat is bij mij cowgirl. En waarom ben je dan een cowgirl? Omdat ik heel vaak op boerderij ben bij mijn vriend. En daar melk ik koeien. Dus ik denk cowgirl past er wel bij. Dit is voor bredere famkes. En normale misverkiezingen mag je tot maat 36 ongeveer. En oors val je al buiten een bootje. En als je een baan hebt of je bent trouwd, mag ik net maar van. Dus nou ja, vandaar dit. En dit is eigenlijk vanaf maat 40. Dus nou ja, ik vind het een goed ding. Het is de eerste keer. Nou ja, we komen hier catwalk training van, een fotoshoot. En we beginnen openingsdans oefenen. Ik heb een hele emotionele achtbaan gehad. Ik kom uit een relatie voor 4 jaar. En ja, daar ben ik heel onzeker van geworden. En ik probeer op deze manier toch weer mezelf een beetje terug te vinden. En hoe vies je zelfs weer om dan? Je moet jezelf opmaken, mooie kleding aan, je haar doen. En, ja, en doordat andere mensen je sponsoren, want ze zoeken dus ook sponsors natuurlijk. Stemmen creëren, fotoshoots doen. Ja, dan krijgt een vrouw gewoon veel meer zelfvertrouwen van. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 en een rij, 2, 3. Ik ben heel veel pesten. Ja. En nou, daardoor heb ik een dystieme stoornis. Dat betekent dat je een depressiestoornis hebt. Dus de ene keer kan ik me heel goed voelen en de andere keer kan ik me heel slecht voelen. En dat is best lastig. En daarom vind ik het soms ook wel lastig om je mind te doen. Want het is natuurlijk wel, de nadruk wordt wel op je lichaam liggen, zeg maar. Dus ik vind het wel spannend. Maar ja, nee. Ik ben het gewoon warm van mezelf. Om meer zelfvertrouwen te krijgen. Ja. Natuurlijk wil ik heus wel wat dunner. Want nou ja, goed. Wie wil dat nou net in een bikini mooi wezen. Maar nee, maar ik voel me net slecht, net onzeker. Nee. De catwalk zelf. En dan in een mooie gala jurk lopen natuurlijk. Dat is echt, ja, dat is het mooist. Ja? Jurken, ja. En dat giet er goed op hakjes? Absoluut. Ik loop al van heel veel jongens af aan op hele hoge hakken. En dit is, wat ik nu aan heb, is nog heel kort. Dus. Ja, het is hartstikke heug. Ik heb nog nooit jij er echt op hak meer rond, natuurlijk op een liedshakje. Maar nooit zo heug, dus dat is wel in wennen. Begin bij je linkerschouder, naar achter, naar 14 april is de finale in Tasken in Jouweren. En mensen kunnen ook kaartjes kopen. Dus, en dat kan gewoon via Facebook, Miss Curve 2018. 2, 3, 4, 5. Ik heb zelf ook op Facebook een finale Facebookpagina gemaakt. En ja, natuurlijk heb ik stemmen nodig, ik heb donateurs nodig. Dus stem op mij! Ja, zo!